vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. De eerste keer dat ik dich zoog, ik wist me geile rood. Ik zoog dich op een mer in het leven groot, ik kreeg het koud. Ik maak ze alle mannen gek, wat wist ik voor een vrouw? Kom op nou levensschade, ik gooi van dich, wij gaan op schouw. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Geburen met z'n tweeën zo samen, hey. Want jaren aan een stuk, toen liep zich mij al maar voorbij. Ik was verkocht vanaf de dag dat ik dich thuis ook stond. Nu heb ik tegen, hooi ik tegen, laat ik niets meer gaan. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Doe net als mij vanavond, wij weer een vastelavond. Wij met z'n tweeën vanavond, er tegenaan vanavond. Hebben we verder naar uitgekeken. Het wachten duurde veel te lang. 3 dagen een goed feest, want ver geen vastelavondskijk. Kooiekers steeg kiekte wel uit de boom. Met adem nou, laat ik het vrolijk toon. Januari, het begin van de droom. Weer wakker wordt, Er is weer de buik strak op het kibberstiert. Het gekske weer zien pekske niet, dan ziet het iedereen. Wij zijn vastelavondgek, het is erg verlicht bepoord. De eiders groepen stoppen, weg ze bent daarop, dan geeft de rest gewoon van eigen. Wij zijn vastelavondgek, in de tijd dat Limburg schoot. Dan zijn we blij content weer in ons element en geven hier hoe zeg. Vastelavond grote kring uit de pak. de beste weer, het feest van Lopen Zee. Zegt de klok doet rustig aan met de rap. Dit goed gevoel Wil ik niet kwijt. Want als de prins iets met zijn verre komt, is echt hard vastelavond komt. De lovieren met hupske loont, dan ziet het iedereen. Wij zijn vastelavondgek, het is erg verlicht bepoord. De eiders groepen stoppen, weg ze brengt daarop, dan geeft de rest gewoon van eigen. Wij zijn vastelavondgek, in de tijd dat Limburg stoot. Dan zijn we blij content weer in ons element, dan geven we hier ons
er heen gebuurt. Zing eens lekker mij, er is toch niemens die u huurt. En zie je goed verkleed, wij nemen eens wie je het. Dan lood je gewoon nooit echt niet in, niet zo niet zo alleen door achterin. Want het is heel vies, dit is zo schoon. Waar is dit chic? Helemaal te gek, moet te gewoon. Oh mensen kijk, waar is dit chic? Waar is dit chic? Hey, hey, hey! Denkt men niet aan later, nou is hoe het hem giert. Later is het straks pas als het nou niet meer bestiert. En vul je er geen toes, en wil je niet naar huis, dan lood je gewoon nooit echt niet in, blijft je niet zo alleen door achterin. Want het is heel vies, dit is zo schoon. Waar is de chic? Helemaal te gek, moet te gewoon. Oh mensen kijk, zoeken wij je goed, dit is de groen. Waar is de chic? Want straks is het gedaan, zul je hier niet meer staan. Nou lood je gewoon nooit echt niet in, blijft je niet staan, alleen door achterin. Want het is heel vies, dit is zo schoon. Waar is de chic? Helemaal te gek, moet te gewoon. Oh mensen kijk, want het is heel vies, dit is zo schoon. Waar is de chic? Helemaal te gek, moet te gewoon. Oh mensen kijk, want het is heel vies, dit is zo schoon. Waar is de chic? Helemaal te gek, moet te gewoon. Waar is de chic? Waar is de chic? Waar is de chic? Waar is de chic? Hey! Ja, zie je. Goed gezongen. Echt aan de feest. Nou. Goed oefenen, Erik. Ik kom dit wel op, hè. Yes. Ik gewoon ook toch? Jij moet op. Oké. Hoi. Hoi. Goedemiddag, hogstekers en hogstekergennetjes. Wij zijn van de hondfamiliemiddag en we zijn hier om echt te leren koppen bouwen. Ik ben Koen, ik ben David. Dit is stap 1. En we beginnen met het materiaal wat je nodig hebt. Je kunt je kop bouwen zoals wij nu doen, van hinnenkaas. Je kunt ook van een ballon
of een kartonnen doos. Voor het hennegaas heb je ook een tang nodig om het in de juiste vorm te kunnen knippen. Neven hennegaas gebruiken we ook piepschoen. Zo gaan we de ogen, de mond, de oren en de naast van maken. Wat hij daarvoor nodig hebt om dit allemaal te kunnen maken, is een zeeg. Daarmee kun je het piepschoen uitzeigen. En een viel om alles in een schoene vorm te maken. Dan zullen we eens gewoon beginnen, Koen, of niet? Dan gaan we beginnen. We beginnen met het hennegaas om dat in de juiste vorm te kunnen maken. Maar wie doe je dat dan, Koen, dat in Nou, de juiste vorm maken? Heb je dus een kniptang. En dan gooi je een beetje knippen. De kop dicht of toe te kunnen maken. Zo. Ja. En hier is er nog. En dan stel je hem dan doe je dadelijk naar binnen voor. Wie maak je dat dan vast? Ja, kijk hè. Dan vouw je hem dan naar binnen toe. En als je hem naar binnen hebt gegooid, dan zorg je dat de uitsteeksels dat je hem door met vastmaakt. Oh ja. En dan misschien nog een petje voor je. En dan blijft zijn schoen zitten. En dan zorg je nog dat de zijkant ook nog in elkaar zit. En dan is het eigenlijk al kans klaar. Nee, dan moeten er ook nog oeren en een naas en een mond. Oh ja, die moet je echt ogen. maken, hè? Of... Jo, volgens mij Oh, wel. ja. Maar wie doe je dat precies? Ja, ik teken niet met een potlood. Teken ik uit de oren en de naas en de ogen en de mond. En dan leg ik de potlood weer weg. Dan pak ik mijn zeeg. Dan ga ik heel spits van afzegen. Doe dit. Dan heb je hier ogen staan. Maar ja, als je die zo oplegt, dan ziet dat niet uit natuurlijk. Dat ziet er niet uit. Dus dan pak je een viel. En dan gooi je dat uitvielen. Lotjes hier. Ah ja. En dan gooi je zo alle kanten aan. Tot je een ogen erin hebt. En dan doe je dat ook met de oren en de naast en de mond. Ja, dat kun je ook doen. Goed zo. Dat geeft volgens mij wel even doen. Ondertussen gewoon echt de kop alvast intekenen dat de steek is. Plus, het is ook nog eens makkelijker met het plekken van het papier te houden. Maar wie gaan we dat nou dadelijk eigenlijk vanuit heel op de kop maken? Dat is een goeie vraag. Want ja, als ik nu dat oog pak en zo doe, Ik weet het. dan blijft dat niet zitten. We hebben de tape. Oh, daarom heb je dat tape. Ja, kijk. Zit je wel een beetje op met de mond? Ja, ik ben bekend klaar. En wie hier erbij is, goed. Wat? De tape zit bekend zo mee. Kijk, de mond is ook klaar. Ik vind dat je een goed glimlach hebt. Dus daar heb ik een mond. Dan heb ik 2 ogen. Ik heb nog een naast. En ik heb 2 oren. Dan klopt het helemaal. Dan ben ik klaar. En we gaan bij Koen. Nog een klein stukje tape. En dan ben ik ook klaar. En dan doen we gaan alles erop leggen. Jo, dat denk ik wel. Ja, ja. Maar zien wij dan klaar? Ja, klopt, ja. Zie je klaar voor de oren en de mond en de Ik naast? ben er klaar voor, ja.
Hoe wil je dat hebben, Koen? Wil je mee hebben? Jo, ja. Moeten we dat eens proberen? Zal ik hem er vasthouden, dan plak jij hem vast. Hier. Wat dat? Tik. Een beetje los. Hier hangen. Dat doet het misschien wel. Zo. Zit je vast, Koen? Gooi hem eens los. Ja, Ja. dat is vast. Dan Draai je de andere kant goed? Ja, hoor je hem maar vast. Hou ik hem vast? Pak een stuk tape. Leg weer op de kop. En het oer langs. Ja. Nou, de andere kant nog. Dan zit je goed vast. Gaan we voet vastzitten? Ja, probeer eens. Ja. Oh, Nee. nee. Oh. Want toch een beetje meer tape aan, Koen. Dan plek ik het maar op. Hij nou weer maar lopen wiebelen, jongen. Had je er weer van? Sorry. Oh, jij ziet er met die hoge heen idee. Ik ben niet zo handig. Nee, dat is de zin, Koen. Probeer het nou nog eens. Ja. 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 Even zitten. Wat doen we dan nu? Doen we nu eerst de naast de mond of de ogen? De naast. Ja, of we doen de mond, dan kunnen we daar de rest. Dat is nou. Ja, het is wel een beetje scherp aan sommige kanten. Ik bedoel je dat? Dat is toch niet zo scherp. Auw! Niet doen. Ik heb het nog gezegd, Koen. Ik heb het nog gezegd. Het doet me toch wel denken aan het moment dat ik daar moes zei. Met dat slang. Met dat moes met een toenpie. Jij bedoelt Harry. Harry, joh. Dat dikke moes. Joh. Ja, met dat jurkje. Dat is zo heel van nieuwtjes. Joh. Oh. Maar als dit die weg er nog een kijken naar de sketch van Harry. Van die nieuwtjes. En verder dan de rest afmaken. Is dat geen goed idee? Dat vind ik echt een heel goed idee. Nou Wichter, dan gaan jullie nou kijken naar de moezensketch. En dan maken wij de rest wel af. Dus heel veel plezier. Oh. Oh, man. Oh. Nee, fijn dat je grappig vindt. Je weet zeker niet wat ik al met mij heb gemaakt. Sorry, Har. Allee, Juliette. Laat Harry eens vertellen wat er gebeurd is. Ze woeien me gisteren aan een akelig slang voeren. Maar ik heb gevochten bij een tijger. Ze verslikte zich in mij. Wil je hier aan een mannelijk kittigen? Toen hebben ze mij gaan met de stert uit die akelig moeil moeten trekken. Toen heb ik dat beest eens flink in de tungstje gebeten. Plooien, zeg ik. Plooien. Toen heb ik dat beest eens flink uitgelachen. Begint je baas opeens keihard op me te flippen? Marie-Louiske hé, Marie-Louiske daar. Wem noemt zijn slang nou in godsnaam Marie-Louiske? Toen heb ik de gek eens flink in zijn vinger en in zijn naast gebeten. Ik was fantastisch. Natuurlijk, Har. Natuurlijk. Tja, echt waar? Zeg, begrijp ik niet verkeerd, Harry. Het is een ruig verhaal, maar het verklaart nog niet het kletje. En nog net die 5 kilo die dat eraan gekomen is. Juliette. Is toch waar? Het is net alsof hij haar een maandje een
all-inclusive resort gezeten heeft. Piep, piep. Of niet, René? Piep, piep. Ik ben nog heel blij echt weer te zien. Piep, piep. Sorry, piep, piep. We hebben nog best gemist. Piep, piep. Dan vertel nou maar eens over dat kletje. Ik vind dat jij een heel onnatuurlijke interesse hebt in mijn kletje. Piep, piep. Ik huur er anders Gerard alles over. Piep, piep. Alsjeblieft, haar. Piep, piep. Allee dan. Wenda, de dochter van de baas, moest 14 dagen om me passen. Wist de verjaardag van het akelig mormel Louiske. Dan was ik het lekkerhepje. Het toppunt van het feest. Hiepede. Wenda is een heel lief meisje. Met een fantastisch poppoes. Hoe echt een woonje. Een grote televisie. Een groot king-size bed. Een schone auto op oprit. Een kookeiland. In dat poppenhoes. En overal worden nieuwtjes. Overal. En het kletje dan? Piep, piep. Arie, piep, piep. Vertel, piep, piep. Dat werd vond het leuk met het kletje van de Barbie aan te doen. Piep. En later nog heel wat nieuwtjes dat van de babyborn. Maar je zit in een jong. Piep, piep. Alle nieuwtjes, Arie. Piep, piep. Ik weet ook niet wat dat ze die weg dan nog leren op school. Piep, piep. Maar eerlijk is eerlijk, hey honger zit het wel echt lekker losjes. Je kunt er fijn mee dansen, de Polonaise kun je er fijn mee doen. Je kunt er alles mee. Goedemiddag, welkom bij Biersteland. Wie kan ik u helpen? Piep, piep. Piep, piep. Hier, piep, piep. Je wil me er niet met mij, piep, piep. Maar we hebben hier aan ons kapje, piep, piep. Als de nooste moezenmode, piep, piep. Of niet, René? Piep, piep. Wieso, Juliette? Ik wil langer zo al zo'n kletje. Ik denk dat mij dat heel net zo stond. Maar dan wel in het blauw. Dan komen mijn ogen fijn bij uit. En met een beetje een kantje erneven, houdt mij dat heel op. Je moet het voor mij wel even passen. Ja. Dus even die tijd dan nog even uit. Dan, Kwartier, man. Piep, piep. Ella, piep, piep. Harry, piep, piep. Houd je kleier aan. En piep, piep. Arie, liggen toch dan ook fijn een aan Marie-Louiske gevolgtueren, piep, piep. Nee. Dat is niks voor mij. Ik moet een jongschoof meisje heel blij gaan maken. En trucjes leren en rondrennen in de koei. Nee. Ja, maar mij hebben ze teruggebracht. Piep, piep. Piep, piep. Juist, ja. Dus het is een kwestie van tijd. Piep, piep. Wist er immers door die deur komt. En een hangen muisgezetje. Piep, piep. Weg niet gezien. Mij ga niet. Hé, ik ga nou niet meer terug, dus dit me wacht. Piep, piep. Wacht, kom maar net om. Piep, piep. Piep, piep. Geef die dat ding. Piep, piep. Zak je rijden voorbak. Piep, piep. Piep, piep. Piep, piep. Er zit nog één ding op. Piep, piep. We moeten ontsnappen. Piep, piep. Ontsnappen? Hoe is ze dat dan vurig? Piep, piep. Tja, piep, piep. Dat weet ik niet. Piep, piep. Oh, super idee, René. Daarachter zit een klein gat in de moer. Dat kennen we er recht. Een gaat in de moor? Ja, van wist de knie van in Ibrahim begon te knagen. Dat moest nog wel. Nou, hij is zo lang tang. Het was werkelijk wel geen gezicht. Oh, Het is me goed dat hij er zelf van aan gedaan heeft. Anders zijn hij nooit zijn hoes gevangen. Nee, dit had je echt niet getroffen, man. Wat een gezicht. Zo lang Hier, tang, jongen. Piep, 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 piep. Dat gaat. Hoe zit je? Bij de les blijven. Piep, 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 piep. Wie lang moet het al liggen? Piep, piep. Daar zit het gaat. Piep, piep. Dat zou moeten lukken. Piep, piep. Alles is beter als er slangen voor opgevreten werden. Piep, piep. Ja, dat ziet er makkelijk uit. Ik ga wel eerst. Piep, piep. Ja, Dus we gaan ook dat kletje op moet mij. lukken. Ik kom eraan. Piep, piep. Goedemiddag, ik zoek een paar lekker muskes. Doei. Piep. Hé, jongens. Wacht op mij. Ik wil ook mee. Jongens. Jongens, help. Dat was super. Dat was een sketch. Oh, de Harry, wat zoekt hij eruit met dat jurkje aan. Dat ken je.
Maar hoeveel nieuwtjes hier tegen Geerten dan? Vul. Vulste veel. Maar, onze kop, dat is af. Ik vind een schoen Ik vind hem ook wel schoon hier. Maar, zo meteen komen Pauline en Sam en die gaan de kop verder afmaken. Met de tweegelet. De tweede stap van het koppen bouwen is het beplekken van de kop met papier. Zodat de kop dicht wordt en dat je de nog niet gaat schilderen. Dat komen dadelijk Pauline en samen goed leggen en dan gaan we er weer tussen naar Koen. Wij gaan er weer tussen. Had je dat? Aanrechter, wij Sim Sam, en Pauline en wij gaan echt uitleggen hoe dat je moet plekken. Wie dat je juist hebt gezien bij Dirk en bij Koen, hebben ze de kop gevormd en wij gaan nu aan de gang met het plekken van deze kop. Sam, wat hebben we nodig? nou, jij hebt kranten nodig. Natuurlijk, waar je erop gaat plekken, dat moet papier zijn, dus dat gooi je met krantpapier om. Dan scheur je kleine stukjes vanaf. In het begin moeten er kleine stukjes zijn. Want dat plekt beter als je meteen grote stukken gooit omdat je het scheuren, dat werkt niet. Dus je scheurt kleine stukjes. En we hebben er al een aantal kloorleggen heen, dat hebben we al voorbereid. En wat je dan nog meer nodig hebt is de lim. En wat voor lim is dat, Koen? Dat is behangpleksel. Behangpleksel. En Vroeg je even aan van man hoe je dat kunt kopen, kun je eerder een bouwmerk, kun je dat kopen. ja, en je moet ook een tofel hebben hoe je fijne behangpleksel op kunt smeren, want je moet het krantpapier goed nat hebben om het te laten plekken. Dus je moet eerst de tofel even inkwasten met de lim. En heb je geen tofel, kun je ook een zeiltje gebruiken. Dus vroeg dat maar even aan een man. Kijk, ondertussen dat Sam dat fijn niet aan de tofel inplekt, dan heb je al wat gezet op. En dan kan Sam er daar nog een keer fijn overheen. Dat gaat al goed. Gewoon er nog een keer overheen. Dan kun je zien dat dit goed na is. En dan gaan we heel stukjes van schuren om heel de kop fijn te kunnen gaan plekken. Het begin is altijd een beetje lastig. Maar als dat eenmaal de eerste paar erop zitten, gaat dat dadelijk van eens. Zo. En jij hebt wel even een tientje voor nodig, want je moet natuurlijk eerst de eerste laag gooien met gezette gooien aan de gang. En misschien wel een tweede laag, bij weg, ja Sam? Ik denk het wel nodig, ja. Ja, en wat hebben we dan, wat doen we als laatste erop dan? De laatste laag, dan moet je er natuurlijk witpapier op doen, want ik wil niet dat mensen dadelijk de krant nog kunnen aflezen van hun kop. Dat moet natuurlijk gewoon goed geverfd worden, dus je doet jouw witpapier op, zodat je verf goed kleurrijk werd. En wat steviger is het papier natuurlijk ook. Ook dat. Heel belangrijk. Ondertussen dat jij nu nog een stukje muziek gaat luisteren, gaan we weer verder met het plekken van de kop. Dat is goed. Jeugdprins van de stad, ik wil ze allemaal in mijn telefoon. Jeugdprins van de stad, rijdt zo toch in de weg, komt jongens heen mee mee. Doch het kik, doch het rik, en door is Marijn, en door zin ik Sam weer lopen. Jeugdprins van de stad, ik wil ze allemaal in mijn eigen telefoon. Hoe spekje ligt al mondje klok. De zoemert uit de veldjes altijd zwoeg. We kunnen echt niet wachten op het nauwe joch. Nee, we kunnen echt niet zonder, Met de jeugd alweer, het kriebeltje in mijn lief. Ben in een moedersfeer, dat is de vaste lovenslied. Ik volgde het maar een keer. Ik zeg oeh, de stad in met z'n tweeën. Op een
schoenen kooien, windje dag is het begoos. Die ziel fijn dag zit er vol met vlies en vulgoos. Vis in de bee, doe je mij, dan lood ik mij eens schoon. Die ziel fijn dag voor het feest. Deze in gaaf, echt kei chic. Deze in gaaf, echt kei chic, echt kei chic. Deze in gaaf, echt kei chic. Deze in gaaf. Wij moeten samen doen, alleen dan ging het niet. Want samen stoor je sterk, kun je alles aan. Kot je de schouders bij, en blijft je niet zo stom. Dit is vereniging, dus maak nou samen los. Deze in gaaf, echt kei chic. Deze in gaaf, echt kei chic, echt kei chic. Deze in gaaf, echt kei chic. Deze in gaaf, echt kei chic. Als je deze in gaat. Wat gouden serpentines, confetti uit je been. Wij gaan nou lekker dansen en lossen samen heen. Dus ik denk niet wat harder, de mond opstond van een stil. Lief dit zitten, lood je grond en bij mij in dit gevoel. Dit heerlijke gevoel. Lood gewoon! Jongens, weetjes heen, we gaan een fietsje maken. Doodje met ons meid, we gaan een fietsje maken. Dans en zingt met mij en natuurlijk moet je kijken. Vastelovig doen, we gaan een fietsje maken. Lood gewoon! We gaan een fietsje maken. Lood gewoon! We gaan een fietsje maken. Want ik wil naar de stad met mijn schat. Aan de kant, ik kom eraan. Op wieg, dus hoi vol. Ik kom naar huis vandaag, zindig op de merntje bestad. Vandaag, het is vastelovig, nu is te laat. Wie het kunt je leven vandaag. Ik kom naar huis vandaag, schieten confetti in de lucht. Vandaag, het is vastelovig, nu is te laat. Wie het kunt je leven vandaag. Want ik kom naar huis toe. Zoals hij ziet is het nu al ver gevorderd en hebben we nu de wit papier er al op zitten. Dus nu wordt natuurlijk wel een drugen en dan kunnen we aan de slag gaan met het verven. Met het Romeinidon, het komt twee anderen doen. Van Isa en Thijs doen. En ja, ik vind onze creatie heel goed gelukt. Wat vind je ervan? Ik ben er ook wel content over. Dus we gaan door het volgende stuk en dat is het verven van de kop. Richter, ik ben Thijs. En ik ben Isa. Zoals je juist hebt gezien hebben Pauline en Sam de kop beplekt. En wij gaan nu weer met verven. We gaan ze verven in alle kleuren van de vastelovig en in de rockstekerskleuren. Zullen we beginnen met blauw? Yes. Ja. Hier is, alsjeblieft. Ja, dank je. Kon ik weer met de oer, hè? Ja. Het is natuurlijk belangrijk dat je schoon alles goed verft. Want als je het niet schoon verft, dan heb je natuurlijk nog stukjes wit. En dat vinden we niet zo schoon. We hebben natuurlijk de schone roogstekers blauw gepakt, want ja, die kan niet ontbreken op zo'n... De naast maken we geel en de mond maken we groen. En ik ben heel benieuwd hoe dat er uiteindelijk uit gaat zien. Ja, even ook. Dit lijkt een beetje op die kleur blouse die we hadden in de ene sketch te roeien. Met die kennen op kant, ja, Deo. Dat was met Mirte en met Sam was dat. Toen was ik scout. En toen kwam we meneer Verkennis tegen. Ja. En volgens mij was zij zijn vrouw kwijt. Josephine. Ja, Josephine. Ja. En winstpeus Josephine ook weer. Lizzie volgens mij? Ja, Lizzie was dat Lizzie. En Roel was meneer Verkennis. Ja, dat was het. Ja, dat weet ik nog. Want toen kwam de meneer Verkennis bij ons per scoutinggroepje. En wij meenden dat dat onze Akela was. Maar dat was dus blijkbaar helemaal niet.
En die zat ik even op zijn plaats en die moest het maar gaan doen. Ja, dat weet ik. Er rende ik volgens mij ook nog een paar keer over de bühne. Met Paulien als hardloper volgens mij. Ja, maar zo hard leeft ze volgens mij. Nee, dat is ook wel. Maar ik was wel, ja. Dat was een leuke sketch, hoor. Wie konden eigenlijk door terecht in het bos? Ja, dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Misschien dat we die sketch een keer terug moeten omkijken. Ja, gaan we dat eens doen. We gaan ook kijken naar de sketch bij Kinder op Kap. Overal hoe wij komen, vragen de mensen, wem we zien. En dan zeggen we, scouts en verkenners. En als we ons niet verstaan, dan zeggen we nog een keer. Tent opbouwen, kratten sjouwen, corvée, de Hudo's verrooien. Ik wil er niet te gooi van. Ik wil een hoes. Sorry. Waar is de Hudo? De hurkdoes. Bernadette, ik leg dat wel even uit. De Hudo uitlekken? Gadverdamme Arthur. Ik wil een hoes. Bernadette, hier op het kampterrein in ons puls hebben wij net zo 1, 2, 3 een wc tot ons beschikking. Dan graven we met z'n allen een gaap in de grond en dan bouwen we daar zo een soort wc bovenop. Hudo, hier uw dagelijkse ontlasting. Godverdomme, nee! Ik ga niet toch zeker niet een beetje op een gat zitten. Oh, Bernadette, maak er geen niks bij. Wij spannen door zo'n heel fijn zeil kunnen meer. Voor wat privacy. Ik geloof niet dat ik geen gelukkig ga worden. Ons man, die zag nog dat ik in het bos een heel vrij gevoel zou krijgen. En terug zou komen weer boren en eind zou zitten met de wereld zo begeer. Ik ga naar huis. Gregory, houd me op een huis. Dan zijn op huis aan God. Joe, donnig. Ik sta hem dadelijk af, schatje. Ik ga mij. Overal hoe wij komen, vragen de mensen, wem we zien. En dan zeggen we, scouts en verkenners. En als we ons niet verstaan, dan zingen we het nog een keer. Hallo! Hallo! Wie mist er? Oh, Bernadette, Gregory, daar zou je onze hopman hebben. Ah, meneer de hopman. Kijk, hier is het. Daar is Stan en Bas en daar is Hudo. Wat is dat hier? En wat was er aan de hand? Ik meen je nog te huren zingen of... Ja, zingen, het leekbal of je het open wierterkampioenschappen valzingen in het bos verhoeg en wat liegerstemmen aan de gang was. Hij jij gewoon, hè? Het interesseert me niet. Ik ga dadelijk een hoes aan. Zie je nou op, man? Kun je dan even als pap mam laten weten dat ze me komen opwekken? Ik loop al richting de daadjessoeven door, dan spring ik door in de wagen. Geen regelchat? Op, man. Ik ben meneer Verkennis van de Lutherstroot. Sorry. Waar is een hopman? Bernadette, ik leg dat wel even uit, hè. Een hopman is een scoutingleider. Maar het ligt er wel een beetje aan of een hopman ook echt een hopman is. Bij andere scoutinggroepen noemen ze dat ook een akela, of een patrouilleleider, of een ploegbaas. Over de ploegbaas gesproken. Hier, mijn vrouw, Josephine gezien. Josephine, niet gezien. Zie je al lang op, man? Dat is echt een liefdesvat. Ik kan je toch maar weer gewoon witter. Nee, meneer Verkennis. Wij helpen nog wel om een echte hopman te worden. Dan zoeken we dan nog Josephine. En dan kunnen we tussendoor even oefenen met een wat stevige doelenpas met tempowisselingen in verschillende weersomstandigheden op vlak en wat ruiger terrein. Jo, wij gaan u helpen. Want jij zit een zieliger. Op vlak
en wat ruiger terrein. Les 1. Pas op voor wildje wiezen. Het kan zijn dat wij een wild varken tegenkomen. Hè? Ja, maar die hebben schrik voor mensen. Dus we hebben altijd van die belkens aan ons tas. En ja, dan huren ze ons aankomen en dan hebben ze de kans om te vluchten. Dat is dan 2 euro per belke. Hoeveel wil je er hebben? Doe toch maar een stuk in de gang of een stuk op 3. Ah, dat komt gewoon niet. We hebben nu een actie. Ga je voor een tientje. Oh, dat is niks. Als dat je de uitwerpselen van een wildvarken ziet, dan betekent dat ze in de buurt zijn. En dan moet je maken dat je nog ertussen niet poft. Maar kan volgens Arthur, weet wij of die dronken van zo'n weer verken zijn? Oh, dat is makkelijk. Er zitten van die balkjes in. Vertel ik bij Josephine weer terug. Daar lijkt je naar. Die heeft echt geschoten. Die heeft echt geraakt. Dat dacht ik dus van niet. Jij niet te gooien geraakt. Echt wel. Niet hoor. Wel hoor. Niet. Wel. Wij lossen dit als kegels onder elkaar op. Ja. Wie dan? Gewoon die allebei tegen de bosgranaat stonden. Snap je dat nog? Ja. En dan mogen we allebei 1 keer met een darmappel gooien. Goed, door. En degene die het hardst moest, die kreeg je knie. Goed. Ik begin. Dit was mis. Dus probeer nog wel eens. Doe je met... Mama. Ben je wat? Nou ben ik. Nou, bij waardje. Pak je knie weg. Ja, heb ik hem toch nog. Meneer Verkennis. Nou. Voordat we eten, dan jaren we altijd. Hop, hop, hopperde hop. Bik, bik, bikkerde bik. Eet smakelijk. Hop, hop, hopperde hop. Bik, bik, bikkerde bik. Eet smakelijk. Nou, ik zit echt al heel gauw vol hier. We hebben smakelijk gebit. Oh, en we zijn aanmerkelijk aangedikt. En voor de afwas ongeschikt. Nou, dat was een leuke sketch, hè, Richter. Zoals dat je ziet, hebben we de kop verder afgeschilderd. Ik kon hem nog een beetje schoener maken, zodat Mirte dadelijk de afwerking kan gewoon beginnen. Nou, we beginnen met een beetje wit voor de mond natuurlijk. Gewoon kijken of dat echt ook kan. Zo, nou, Isa gaat nog een klein paar dingetjes maken zodat er ook het oog heet en schoen wat de oer wat mooier eruit komen. Dan komt dadelijk Mirte die samen met haar gaat kijken wie dat de afwerking het schoenste kan weren. En dan is onze kop weer helemaal af. Nou, Richter, dit is dus uiteindelijk de kop geworden. Goed dat je me allemaal schoen vindt en ik wil ook kijken naar wat Mirte er nog aan gaat doen. Hoi. Hoi, ik ben Mirte en Isa en Thijs hebben nog net laten zien wie dat je in de kop kunt schilderen. Dus hij is maar kans klaar om een optocht mee te lopen. Maar zo in het zwart is dat toch wel een beetje saai. Dus ik ga me wat anders aandoen en dan ga ik iets zoeken wat past bij de kleurtjes die op de kop zitten. Nou, zo, dat ziet er direct al heel anders uit.
Nou, tijd om de kop op te zetten. Wat mij betreft, wielen op vlog, om de optocht te lopen. Het fijne aan verkleien is dat je ineens met andere klei aan jullie samen ziet. En dat doet me eigenlijk een beetje denken aan een stuk uit de bonte familiemiddag van een paar jaar terug, waarin we een sprookje deden. En dat sprookje dat wordt geïmproviseerd. Dus er werd vuur gelezen wat we moesten doen. En dat hadden we dan ook maar te doen. Een fluitje? Hoe dat was? Dat leek te vaak hier wel. En jawel. Het vleugetje Piet kwam met de snelheid van een straaljager langsgevlogen. Snelheid van een straaljager langsgevlogen. Ja, terwijl de vaker moeite deed om op zijn tapijtje te blijven zitten. Het kost je anders lelijk. Heb jij mich nou dan? Ja, nee, nou niet. Lelijk hard vallen. Ik moet weer even kijken. Ik heb hier toch zoveel tekst, ja. Weet je vaker voor de 30 keer langs gevlogen was, had je zijn persje totaal niet meer onder controle en vloog hij knats tegen een grote ooienboom en toot je als slippend zo de coulissen in. Zo, van die lelijke luchtmaniak zijn we ook af. Lelijke luchtmaniak. Ah, nou dan! Ja? Ja, greep je mij? Oh, ja! Oh. Dan kunnen we wel weten. In de coulissen kwam de vaak hier een onbekendje tegen. En wem zie jij dan wel? Vroeg de vaak hier. Vaak hier, fluitje, fluitje, fluitje. Vaak hier, fluitje. Laat je goed. Vaak hier! Hey! Eens op, man! Fluitje! Fluitje! En wat hij je een lelijk. Sorry. Lelijk. Reed je mich nou dan? Maar nou komt je. Paard. Het volgende prins, de paard, die het bos in kwam gegalopeerd. Gegalopeerd, kerel. Je was toch een grote sterke vent. De prins, die stapte met een sierlijke boog van zijn paard. Stand paard. En zag, zijn er nog prinsesjes die wakker gekust moeten worden? Sneeuwwitje? Wil mich dan nevens kussen? Die sprong op, rende om touw en vloog hem in mijn nek. Ja, echt. Eindelijk een prins. Prins. Hé, ben ik dan? De prins. Hé, ben ik dan? Dat doet je Sneeuwwitje van zich af. Had je maar verstaan. Ho, Dingske. Het giet tegen een prinsesjes. Over alledaagse dingetjes weet ik, zit niks in mijn contract. Stiet er wel nog iets anders in haar contract dan? Vroeg Sneeuwwitje. Wil mich dan nevens kussen? Ja, ik mag af en toe nog wel eens een liedje zingen. En nou ik er toch ben, 12 hè? Dat is goed, riepen de dwergen. Hey ho, hey ho. Maar hey in het bos zingen we allemaal of niet. Nou Richter, je hebt nou van ons kunnen zien, weet dat je een kop kunt maken. En we dagen de goed om dat zelf te doen. Dus pak de kwasten, het hinnegaas, de gezetten, pak die allemaal uit de gezettenbak en begin met het maken van een kop. En dan zul je het hartstikke chic vinden als dat je er een foto van zou willen maken en dit zou willen sturen naar info@vvderogstekers.nl. We zijn hartstikke benieuwd wat je allemaal gaat maken. En de schoenen vastelovend. Uitje na. Kijk eens naar buiten, er is geen mens op de straat, geen waarbukken. Nee, ik weet me geen rood, ik wil samen gaan dansen en feesten, hey.
vastelovend. Dat zit in ons DNA, dat huurt bij ons. En dat pakt niet meer ons af. Vastelovend zit hier in ons hart verstopt. Ook al zie je nu dan niet ben jij maar samen apart van veel speks je aan en zingen nou hard voor mensen goed en klein een melodie voor iedereen want vastelovend brengt weer een melodie voor iedereen want vastelovend brengt weer van de eigen ritme en ook nog 2 keer voelt in mich dansen. Dat is was dicht met mich dus, hoi mich vast en dan komt alles wel weer goed. In regen of sneeuw en in zon of in kooi, je laat mich dan zingen en nu zit de mot. En met de GB mich, hier ook dit virus weer gauw voorbij. ook al zie je nu dan niet ben jij maar samen apart van veel speks je aan en zingen nou hard voor mensen goed en klein een melodie voor iedereen want vastelovend brengt weer een melodie voor iedereen want vastelovend brengt weer Alleen ongerein dit joch, alleen ongerein dit joch, alleen ongerein is volgend joch, alleen ongerein. Alleen ongerein dit joch, alleen ongerein dit joch, alleen ongerein is volgend joch. ook al zie je nu dan niet ben jij maar samen apart van veel speks je aan en zingen nou hard